Welcome, WATERMAN mensen. Het is de eerste week van maart. The week begins with you, jullie vrouw zijn in de omgekeerd. Now, a WATERMAN weegschaal of tweeling is nou achtergekomen. Mensen recognizen wat is gebeurd. Dus sommige van jullie gaat achter een leerman. Sommige van jullie recognize dat een leerman vanuit het buitenland heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En jullie, WATERMAN vrouw gaat voor zijn hoofd, oké? Misschien had je getrouwd met deze man en recognize dat deze man documentatie en data was niet van ze. En het was van iemand anders. Of deze man is in Nederlands gekomen onder iemand anders naam. However it is, ik zie dat jullie vrouw gaat voor de hoofd van een leerman. Oké. Nou, als we bekijken, een leerman moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Mensen recognize wat een leerman en een kreef heeft gedaan. Mensen recognize dat een maag vrouw moet helemaal geld, een leerman en een maagvrouw moet helemaal geld even gaan terugbetalen. Alright, we gaan even kijken. Maandag, dinsdag is vuur. Snel. Dingen gaan snel. Maandag, alles gaat snel. Oké, we hebben 2 keer 8. Dus de energie van de week is infinity. En dat is best wel goed. 2 keer 8 is infinity. In je huis, we hebben geld. En dit is goed. Als geld is in je huis. Het is niet in de tweede huis, maar geld is in je huis. Dus ik zie dat geld wordt terugbetalen. Omdat mensen recognize dat de tweeling had niet de waarheid gesproken. We gaan even kijken. Een heleboel data en informatie komt uit. En nou, een maag en een stiervrouw is in een heleboel probleem. Mensen recognize dat een kreef en een leer had de waarheid niet gesproken. Dan als we bekijken, sommige van jullie dat was in some soort relatie met een leerman vanuit het buitenland. Je gaat even recognize dat deze leerman vanuit het buitenland, en het is echt een leerman, heeft documentatie en data en had collaboreer with dat stier om some sort of reisdocument of zo te krijgen en have fraud there en copy documentatie en informatie. Dus problematische situatie. Dus we gaan even kijken maandag. Maandag is een zeer snelle dag. En ik zie heel veel van jullie secretarissen, mensen dat werken voor je boss, heel veel snelheid, heel veel problematische situatie, conflicts met de stier. Mensen nou recognize wat een ramman heeft gedaan, hoe een ramman heeft een nieuwe start gekregen. Alle data, informatie komt uit problematische situatie met je man, dat is een ram. En jullie, WATERMAN mensen, zit daar even te verwerken het problematische situatie. En je recognize dat een ramman en zijn vrouw hebben gecreëerd heel veel chaos, oké? En je probeert het in balance om te brengen. Misschien is je ouders, oké? Maar het gaat snel. Sommige van jullie, als je bent getrouwd met een man, deze man moet een heleboel geld even gaan terugbetalen. Mensen recognize dat deze man heeft heel veel geld geleend of genomen. Dat was niet van ze. Als we bekijken de energie van de vrienden en de problematische situatie en mensen dat is in een relatie met de Leo. Jullie zitten te balancen de problemen. De energie van jullie moeten innerlijke kracht vinden vanwege dat geduld. Je moet geduld hebben met een leerman. Een leerman heeft iets gedaan dat is niet van toepassing. En jullie vrouw is echt pissende boos omdat jullie vrouw komt achter. En zoals als jullie vrouw dat is connect of work of do service voor een leerman. Je recognize dat deze man had niet de waarheid gesproken en documentatie en data aan jou gegeven. Dat was niet van hem. Je komt achter dat deze Leo Balterman, het is een Leo vanuit het buitenland. En je recognize dat deze man had jou in problemen gebracht. En jullie vrouw stond stevig in je schoenen en besloten, nee, ik geloof niks meer wat je hebt gezegd. Je moet het geld even terugbetalen.
heleboel van jullie dat is in een relatie met een Leo. Je komt achter wat deze Leo-man heeft gedaan. En dit is de buitenlanders Leo-man. En je komt achter dat deze persoon neem je geld op en geef het aan iemand anders in het buitenland of zo. En financier iemand anders in het buitenland. En ik zie verdriet. Sommige van jullie, ik could dat dit is een loverboy of zo in het buitenland. Dat heb je opgelicht, heleboel geld en je gaat achter zijn hoofd. Oké, dus dat soort van situatie. Dan woensdag. Woensdag is een problematische situatie van weekends door als je moeder is een stier of een maag. Je stier of een maag. Als is je moeder, je zus of je vrouw. Problematische situatie. En mensen nou recognize, daar zijn heleboel problemen voor een maag en een stier. Mensen komen achter dat een maag en een stiervrouw hebben iets gedaan dat was niet door de boek. Deze twee mensen is ziek thuis of zegt dat ze is niet goed. Sommige mensen, dus is je moeder en de problematische situatie. Sommige van jullie, deze persoon fall flauw op de workfloor, issues en problemen, stress, exhaustion voor deze persoon. Dat is heleboel problemen. Dus als je bent in een relatie met een rumbly of boodschap persoon, je komt op als een stier en een maag. Deze mensen zijn heleboel problemen en het heeft mee te maken met gestrest over geld. Geld dat ze hebben genomen, geld dat ze hebben getekend voor, geld dat ze hebben approval. Dat was niet van iemand en hebben het aan iemand anders gegeven. Mensen nou recognize dat een jong stiermaker of steenbok, deze persoon is tussen de leeftijd van 25 en 50 en iets gedaan dat was niet door de boek voor deze persoon. Dan we bekijken donderdag. Donderdag is een dag waar je krijgt om te weten dat een maagpersoon heeft heleboel geld genomen aan de volste benodigdheid. Duidelijkheid, informatie, documentatie is nou boven water gekomen en mensen recognize dat een tweeling en een stier hebben some soort van documentatie gecreëerd dat was niet gebaseerd op feit. Mensen nou recognize dat een kreef en een weeskal had access documentatie en informatie dat was niet van ze. Mensen is nou achter gekomen dat een kreef en een weeskal heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en mensen nou recognize de oneerlijkheid dat is gebeurd. Dus een situatie komt op waar mensen recognize dat een weeskal en een kreef, en ik zie een weeskal verdriet. Verdriet is hier voor een weeskal omdat mensen recognize dat een weeskal en de waarheid niet gesproken. Some soort van notary documentatie. Mensen nou recognize dat deze mensen had echt niet de waarheid gesproken. Er is een situatie met een kreef, een stier en een tweeling man. Dat mensen nou recognize dat deze mensen aan de waarheid niet gesproken. Dus een maag nou moet heleboel geld even gaan terugbetalen aan jullie WATERMAN mensen. Of jullie WATERMAN mensen gaat zeggen tegen de maag. Je moet de geld even terugbetalen omdat het is niet waar. Het is some soort of a situatie waar een maag heeft heleboel geld betaald aan iemand anders. En nou mensen recognize dat is de verkeerde persoon had de geld gekregen. Dat soort van situatie. Dus ik zie dat jullie WATERMAN mensen proberen de situatie op te lossen. Omdat jullie WATERMAN mensen recognize dat some soort van documentatie dat een tweelingman hebben. Hij mag dat, die data en informatie is niet waar. Oké? Dan we bekijken vrijdag. En vrijdag is een situatie met een rumbly of boodschap de buitenlander persoon. Je ziet het is een buitenlander, dus het is geen discriminatie daar. Het is een buitenlander. Zie de buitenland. Oké, deze persoon is uit het buitenland. De beoordeling is hier op een rumbly of boodschap persoon. Verdriet van deze persoon, omdat deze buitenlander persoon had some sort of data en informatie voor een scorpion. En mensen nou recognize
Beoordelen, deze Ramley of boodschap person is connect met een crave. Mensen nou recognize wat deze Ramley of boodschap person en een crave heeft gedaan. Beoordelen van wekens dat die komen achter dat deze Ramley of boodschappen en deze crave is familieleden. En ze had documentatie en informatie van een steenbok. Dat hoort daar niet bij. Dus mensen nou recognize dat een Ramley of boodschappen en een crave vanuit het buitenland. En dames en heren, je ziet dat deze mensen zijn vanuit het buitenland. Heeft een tweeling. Dus een tweeling. Een crave in een Ramley of boodschap person en een weeskal vanuit het buitenland had documentatie en data van een steenbok persoon dat ze mag al nood moeten hebben. En daar zie je al groot beoordeling. En nou een weeskal. Een weeskal is nou in verdriet. De geheim van een weeskal is nou uit. Omdat mensen recognize dat een weeskal man is degene. En een weeskal vrouw en man is degene dat heeft access to some soort van documentatie en informatie. Dus verdriet voor een weeskal man. Omdat mensen recognize dat deze weeskal man probeert zijn vrouw vanuit het buitenland in Nederlands te brengen onder iemand anders data en informatie. Oké, die heeft deze man gepakt en is een weeskal man. Voor sommigen van jullie waterman wordt gepakt met ook een situatie met some soort of situatie met de family. Mensen nou recognize, ik zie verdriet voor jullie waterman en je vrouw. Problematische situatie voor jullie waterman en de vrouw. Heleboel problematische situatie voor een buitenlanders vrouw. Want daar is some sort of a situatie waar jullie waterman vrouw probeer some sort of a documentatie of some sort of a vergunning voor je vrouw vanuit het buitenland, maar gebruik iemand anders documentatie en informatie en mensen nou komen achter, dat is niet de juiste persoon. Dus zo het is, deze persoon vergunning was niet verleggen of verlengen en je probeert iemand anders informatie te verbruiken en mensen gaan nou recognize dat kan niet vanwege dat de persoon is al in Nederland en je wordt gepakt daarvoor. Dus problemen voor weeskal mannen dat wil zijn vrouw vanuit het buitenland in Nederland. Groot problematische situatie. Dus helemaal van jullie waterman mensen gaat even achterkomen wat de lei heeft gedaan. Dat de lei had some soort van documentatie. De documentatie wat de lei had was informatie wat een tweeling en een stier had. En hoe deze lei is bij de informatie terechtgekomen is door een crave. En mensen gaan nou recognize dat deze crave en deze Leo, ik zie problems voor ze, omdat deze mensen zijn mensen dat, buitenlandse mensen dat access en had some sort of a documentatie dat ze nood moeten hebben. Oké. Problematische situatie voor je man, als je man is een ram, je man moet heleboel geld even gaan terugbetalen. Heleboel van jullie waterman vrouw, probleem voor u en je man, als je man is een leerman vanuit het buitenland. Ik zie verdriet, omdat je komt achter dat deze man zit je op te lichten om geld te geven aan een jong stiermaker of steenbokperson in een andere land of in een andere plaats. En het is niet zijn kind, het is een liefde dat hij heeft. Heleboel problematische situatie en deze leerman zit jullie waterman mensen om op te lichten en geld te nemen van jullie zonder dat je had het geweten. Problems, conflicts met een Leo en een tweeling. Een Leo en een tweeling. Verdriet voor een Leo en een tweeling vanwege doordat een jong stiermaker of steenbok hebben ze in problemen gebracht. Problemen. Een maag moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Mensen recognize dat een maag had some soort van documentatie en informatie van een bedrijf
En neem geld op onder volste benodigdheid, oké? Verdriet voor een tweeling. Verdriet. Een tweeling is nou verdriet. De geheim van een tweeling en een weeskal is nou uit. En ik zie verdriet. Problematische situatie als je moeder is een stier of een maak. Of je kind is een stier of een maak. Deze persoon eindigt up in de ziekenhuis. Dan zien wij verdriet. Verdriet voor een stier en een maakvrouw. Een stier en een maakvrouw recognize that a crave of gelicht en bedrieger. En hebben ze in problemen gebracht. Verdriet voor een weeskal person is achtergekomen dat ik kreeg het niet de waarheid gesproken. Ik zie heel veel verdriet voor jullie waterman mensen. In je huis waterman, je krijgt geld en je krijgt steun in een situatie. Een heleboel van jullie waterman mensen gaat even een balance even gaan brengen om een situatie echt in balance, om te balance out. En het heeft mee te maken dat jullie waterman mensen gaat zien dat documentatie en informatie dat een tweeling heeft. Dat de tweeling had de waarheid niet gesproken. Beoordeling is hier aan een Crave en een Leo. Als een Crave en een Leo zijn zus of broer beoordeling. Mensen recognize dat deze Crave en deze Leo hebben iets gedaan dat was niet door de boek. Bescherming is hier en ik zie heel veel van jullie. Waterman mensen gaat echt een scorpionnetje beschermen voor iets dat is gebeurd. En je gaat deze persoon beschermen van een oneerlijk problematische situatie dat was gecreëerd. Vrouwen dat had problemen met kinderbijslag en dat de kindervader had niet betaald. Ik zie bescherming. Ik zie je wordt succesvol over je man. Ik zie dat een heleboel van jullie vrouwen wordt zeer succesvol over je man. Vrouwen, alleenstandige vrouw wordt zeer succesvol over je man. Mensen nou recognize dat deze mensen hebben iets gedaan dat was niet door de boek. Een vrouw en haar kind wordt zeer succesvol over een waterman, weeskal of tweelingman. Dat heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Dus positive alignment of energy in de week. Dus waterman mensen, een maak moet je terugbetalen. Verdriet voor een kreef en een weeskal. En weet je, het is dat mensen recognize dat een maak en een kreef samen met een weeskal hebben iets gedaan dat was niet door de boeg. En ik zie dat als jullie het geld zoiets als een maak of some soort van geld voor jou. Ik zie dat jij moet deze maak moet je terugbetalen. Heel veel geld. Of je krijgt geld terug van de maag, dat de maag had heel veel geld voor jullie. Mensen nou recognize dat de tweelingman en een stier en een tweelingman had gelicht en bedriegen over some soort van documentatie. Het komt allemaal uit. Mensen recognize dat de maagman en een tweelingman had niet de waarheid gesproken. Problematische situatie met de dokter. Mensen nou recognize dat een jong stiermaker of stembok conflicts voor een stierpersoon. Een stier en een tweeling is in huge conflicts. En dit komt best wel uit in de week. Sommige van jullie conflicts met dokters, conflicts over some soort van medicine dingen. Je kind is ziek en je maakt je zorgen en je hebt conflicts met de dokter of de surgeon of whoever. Dus we zien dat soort van conflict comes up. Dames en heren, ik wens je een fijne week. Namaste.